is dit, Johnny? Vies dat wel lekker? Ja, eindelijk niet. Oh, lekker hè? Was ik nog wat doen van de rest? Nou, hier had, dan gaan we naar Sammy. Zal ik wel eten. Ja. Beste haap. Ja. Heerlijk delen. Zou je net zo proeverig? No way. Die hebben je. Kom op, Jerkje. Wat lekkers. Kom maar. Nee. Next. Sjerkje. Hey, wat is dat? Oh, die is boos op de ballon. Wat deel we dan? Zit onder de meloen. Frida. Maar, dit erin. Nee. Oh. Die vriend heb ik gewoon. Johnny. Nee. Rechtje. Rechtje? Nee. Ja. Midden? Nee. Rijntje dan? Nee. Biet. Wat biet erin? Oh, dit is lekker. Oh, ken je dat helemaal? Ik denk het wel. Maar zeker niet.
Nou, lekker hè? Nee, nou maar hier. Rijdt je nog hard in? Toch net. Ik vind weer de skill wat zoer. Ja, die vind net lekker. Nou, je wel eens Johnny. Met Johnny nog een beetje. Toch wel lekker? Nog wel een beetje. Johnny nog? Pak een nice ding. Ja. Dat is echt niet veel. Ik heb een idee. Wacht even, Johnny. Dat is niet hier aan de kant van. Hey. Wel eerlijk delen. Ja. Erg lekker, Johnny. Ik ga steeds een pluk hier in je moeder. Hey. Kom, Johnny. Kom on. Ja, maar, kom maar. Maar jij dit niet.
Ik gooi die pluk aan de kant. Zit eronder. Nou, dan je haalt, dan stoppen we. Ja. Kom maar, Sarah. Kom maar. Kom maar. Nee, is het toch? Eet maar. Eet maar op. Kom maar. Hoe doen we dat? Wel even.